schouder nodig. En die schouder die, is toch altijd iemand die wat ouder is, wat wijzer is. En wat dat betreft hebben wij in Eilenstein ook een opa. En u gaat nu luisteren naar opa IJsbeer. Een jonge opa. Maar goed, hij is inderdaad opa, Paul. Wat is natuurlijk? Als verslaggever heb ik daar maar één antwoord op. De waarheid. Alhoewel, als je tegenwoordig alle nieuwsfeiten leest. Oei, wat is dan de waarheid? Natuurlijk, ik vraag het mij af. Ik vraag me heel veel af. Ik heb vandaag gereisd vanuit Almere. Ik heb Amsterdam laten liggen. En eigenlijk toen ik de opdracht zag van 3 stukken, toen moest ik alweer kiezen. Want ik wilde niet, zoals vorige week, Joyce, ja, mijn hoofd, mevrouw Heijs. Paul, juist, haar blog ging deze week over uitschieten. 13 minuten, ik was het niet. Echt niet. Maar ik had wel inderdaad te veel stukken. Want ik mocht er maar 3. En ik had er Nee, 5 minuten, hè? Nee, het was 5 minuten, 3 stukken. Nou, Eerlijk is eerlijk. Ja. Dus ik heb nu vandaag hier 6 stukken. Maar ja, jongens, ik doe het niet. Ik leg dus Ariadne, het beeld Ariadne in Lelystad onderweg opzij. Ik leg het beeld Katootje op de motormarkt uit Kampen opzij. Oh, wat jammer nou. Beweging 64 in Zwolle leg ik opzij. En ik begin gewoon in Amsterdam, vlak bij het Leidseplein. Daar staat, nee niet het lievertje, maar langs de singel, Vrouw met Stola, gemaakt door Pieter Dont. Rolmodel. Zij is de tweede leg. Het rolmodel waarmee je bouwt. En niet de vrouw waarvan je houdt. Zij staat te staan en staart naar de markt waar kunst een ander woord is voor afgunst. Tevredenheid. Dat wel. En tederheid. Maar niemand geeft haar ruimte, want zij stamt niet uit de adelstand. Ik ga door naar, inderdaad, mijn woonplaats. Almere. Almere bestaat uit diverse kernen. En in de kern Almere buiten, daar ligt onder andere de Sieradenbuurt. In de Sieradenbuurt staat in het water een beeldje Laura. Geen ogen en geen stem. Je hoort, maar ziet mij niet staan. Ik kijk en luister. Zie de beschimping uit de lucht. Het ijs, dat is gebroken onder de voeten van hen. Jij staart, ik sta en wij zien iets anders. Ik voel, jij voelt, wij voelen. Het leven glijdt verder. De pose, onze toekomst, zo nabij. Ja, en ik beland uiteindelijk toch echt in Zutphen vandaag. En wat staat er in de oude Bornhof? De mensen uit Zutphen weten het. Het prachtige beeldje. Elze van Mété Duval. De naakte waarheid. Helaas, geen zonnestralen, dus ik heb gelogen. Maar toch, de naakte waarheid. Ook nu, de kamer is gesloten. De dijk, als meester berust, is haar naakte waarheid. Onverdroten het toonbeeld van eer en geweten. De vorm straalt sereen en geniet van zonnestralen. Nu in alle stilte in hun hof. Aandachtig draal ik om haar heen, leg vast. En niet alleen met woorden die schoonheid roemen zoals het past. Met alle air van concentratie vormt zij het fundament van creatie waarop de wereld onze toekomst bouwt. De vrouw,
als naakte waarheid. Ik dank u wel.